Kan je me filmen zo? Ja? Waarom niet? Moet je eerst even zoeken. Maar, oh, wacht even, ik ga wel wat hoger. Wacht, ik zet hem even wat sneller. Nee, dat hoeft niet. Dan moet je wel even kijken waar je bent. Ja, nu heb ik wat sneller. Ik heb nu wat sneller staan. Ja, aflaten. Oké, kom er maar in. Wat is het doel? Altitude. Ik zit op 8. Mijn batterij hoor ik. I'm at 8 meters. Oké. Ik kom naar beneden. Alright, I'm done. Heb ik een half uur staan wachten op dat klote ding. Nou moet ik vind het wel lekker hoor. Hey, dat is wel lekker vliegen jongens zo. Heel leuk. Maar mijn beeldschermen zijn gewoon vol HD. Ja, dat is geen 4K. Nou, ik ga dat dan niet aanschaffen hoor. Gaat die ook RAW? Nee. Deze wel. I'm not sure. Deze wel. Deze wel. Deze kan RAW. RAW, JPEG en DNG. Ja, zie je in principe hetzelfde. Ja, moet je kijken hoe het